Kooi is de meest dure vis ter wereld. Het is een hele industrie die mondiaal enorm gewaardeerd wordt door verschillende hobbyisten. Je kunt ze kopen bij tuinmarkten, kleine winkels voor een paar euro, maar je kunt ze ook voor meer dan €1 miljoen kopen op internationale veilingen. In deze video's neem ik jullie mee in de gehele kooiwereld. In Japan kijken we naar shows, kijken we naar kwekers en krijg je een betere indruk van hoe de kooi-industrie in elkaar steekt. Kooi is ontstaan meer dan 100 jaar geleden in Niigata in Japan. Het is ten noordwesten van Japan waar veel rijst wordt gekweekt. In deze rijstvelden bedachten boeren om karpers te gaan houden. Niet voor de mooi, maar voor de consumptie. Ze fokten deze op in deze rijstvelden om deze vervolgens 's winters te slachten en op te eten. Hierdoor hadden ze naast de rijst een extra maaltijd. Tot boeren erachter kwamen dat sommige karpers verschillende kleuren ontwikkelden. Sommigen werden albino, sommigen kregen een rode uitslag, waardoor ze zagen dat ze daarmee konden gaan mixen. Deze mix zorgde voor de eerste kooi. De eerste kooi dateren dus van meer dan 100 jaar geleden. In het begin van de 20e eeuw was er een hele grote fair in Tokio. Hier lieten alle prefectures, dus provincies in Japan, zien aan de keizer wat voor product van hun regio was. Niigata en het gebied Yamakoshi, Nagaoka namen kooi mee. Een hele expeditie voor die tijd, voor veel plastic, voor transportzakken. Dus met z'n allen een paar kooi mee naar Tokio toe. Hier in Tokio zagen de eerste mensen kooi, de eerste mensen buiten Niigata, buiten Yamakoshi. Het was een enorme indruk en de keizer vond ze fantastisch. Daardoor is het ook op slag een van de meest toonaangevende producten van Japan geworden. Wie aan Japan denkt, denkt vaak ook aan kooi. Kooi veroverde heel Japan. Niet alleen heel Japan, maar later ook heel de wereld. Deze kooi worden op dit moment over de gehele wereld verscheept. Dat is een hele omslag geworden van kleine boeren die kooi erbij kweekten voor de lol, naar een miljoenenindustrie waar mensen enorme geldbedragen uitgeven aan deze levende schilderijen, zoals ze ook genoemd worden. Ikzelf ben nu 5 jaar dealer in de kooimarkt en hiervoor was ik hobbyist. Ik heb kooi sinds dat ik 9 jaar oud ben en ik werd toen ik 14 was de eerste keer door mijn pa meegenomen naar Japan toe. Hier zag ik de eerste keer de magie van Japan. De cultuur, de mensen, de kooi, de enorme hoeveelheid kooi was overweldigend. Daardoor is kooi nu bijna mijn leven geworden. Dag en nacht ben ik met kooi bezig en is het mijn fulltime job. Hiervoor reis ik heel de wereld over en heb ik het voorrecht om meer dan 3 maanden per jaar in Japan aanwezig te mogen zijn. De kooi worden zomers gehouden in mudponds. Dat zijn enorme buitenverblijven die je eigenlijk gewoon kunt zien als een natuurvijver. Dit zijn vijvers van enorme kubus, dus van enorme inhoud, welke ook worden gevoerd met voermachines. Kooi groeien hier enorm hard in en maken dus een hele ontwikkeling door. In het winterseizoen worden deze kooi afgevangen. Dat noem je in het Japans een ikeyage. 's Winters zitten deze kooi dus binnen en in het najaar worden deze kooi dus allemaal van buiten naar binnen gehaald. Een hele expeditie waarvoor heel veel mensen naar Japan afreizen, want dat is het moment waarop je bij de kwekers moet zijn. Alle kooi die nog te koop zijn worden dan opnieuw beschikbaar gesteld. Je ziet ook je eigen kooi terug die je eerder misschien hebt aangekocht. En daardoor is het oktober-november seizoen enorm druk in Japan. Een ikeyage is heel simpel te verklaren een afvangst. Kwekers gaan met sleepnetten door de vijvers heen en slepen zo alle kooi af. Het zijn er enorm veel, misschien meer dan je denkt, maar toch hebben deze kooi in deze vijvers enorm veel plek. Deze plek zorgt er dus voor dat ze enorm hard kunnen groeien en heel goed kunnen ontwikkelen. Dat is ook waarom Japan zo'n goed kooiland is. Het klimaat is heel goed gemaakt voor deze natuurvijvers. De watertemperatuur stijgt aardig op, waardoor kooi hard kunnen groeien en daardoor veel makkelijker kunnen ontwikkelen.
Heb je bijvoorbeeld mudponds in Europa, gaat dat een heel stuk moeilijker, zeker in Nederland, omdat het hier simpelweg te koud is in de zomer. Ook zorgt de Japanse cultuur ervoor dat deze mudponds kunnen bestaan. Ze zijn heel makkelijk bereikbaar namelijk en je zou met slechte bedoelingen heel makkelijk kooi kunnen stelen. Dat is ook het mooie aan de cultuur van Japan en waardoor kooi zo'n mooi Japans product is. Je koopt niet alleen de kooi aan zich, maar ook de cultuur van Japan erbij. Nadat de kooi zijn afgevangen, worden ze met trucks naar de kwekerij gereden. Hier worden ze opnieuw geselecteerd en door de kweker beoordeeld of ze goed genoeg zijn om nog een jaar zelf te houden, of dat ze verkocht worden en voor welke prijs. Deze prijs kan enorm verschillen. Je hebt kooi voor 10 euro, je hebt kooi voor 5 euro, je hebt kooi voor 2 euro, maar je hebt ook kooi voor meer dan 1 miljoen. De duurst gevelde kooi ooit, de duurst verkochte kooi, openbaar gezien dan, was 1,8 miljoen euro en werd verkocht door Sakai Fish Farm. Sakai Fish Farm is een van de grootste kwekers, maar een andere hele grote kweker is Dainichi. Dainichi zit ook in het Niigata-gebied en is een van de meest prestigieuze kwekers wereldwijd. De regerend wereldkampioen dus van de All Japan Koi Show is ook een Dainichi vis. En Dainichi maakt ook kooi van enorme vermogens. Zij doen niet anders dan kooi van de hoogste kwaliteit kweken. Daaraan gaat de grondslag dat zij enorm veel kennis beschikken, maar ook enorm veel capaciteit hebben. Veel mudponds, veel binnenbakken, veel personeel relatief en ook, zoals ik al zei, heel veel kennis. Deze kennis gaat jarenlang terug. Kooi is namelijk niet een mooie kooi bij een andere mooie kooi zetten om mooi resultaat te halen. Dit gaat ook samen met weten hoe je kooi moet selecteren. Al vanaf een paar centimeter, een paar millimeter groot zelfs. Dainichi is hier een heel mooi voorbeeld van hoe je jarenlang kunt investeren om de beste kooi te halen. Dainichi bestaat al sinds jaar en dag, al meer dan 50 jaar en wordt nu geleid door Shigeru Mano, iemand met heel veel kooiverstand. Kooi ontwikkelen namelijk kunnen heel veel verschillen en kunnen ook verschillend uitgroeien. De beste kooi op 1 jaar oud is niet per se de beste kooi op 6 jaar oud. Door heel veel te leren en heel veel kooi te zien, kun je beter en beter worden in het beoordelen van deze kooi. Dit kunnen zij bij Dainichi heel erg goed. Zij kunnen heel goed beoordelen of een kooi op jonge leeftijd de potentie heeft om een vis van 1 miljoen euro te worden, of dat deze kooi de potentie heeft om een vis van 10 euro te worden. Dat kunnen zij al op een paar weken oud ongeveer. Als kooi gaan groeien, gaan ze alle kanten op. Je kunt de beste vis op 5 maanden hebben, maar na de 6 maanden is het niks meer. Je kunt de beste kooi op 6 maanden hebben, maar die kooi sterft. Dat is natuurlijk met levende dieren zo. Je kunt enorm mooie kooi maken, maar je moet ook heel veel geluk hebben dat ze goed blijven doen. Daarom is kooi een spel van getallen. Kweek jij meer kooi, heb je meer kans op goede nakomelingen en ook meer kans op heel veel goede nakomelingen. Bij Dainichi hebben ze bijvoorbeeld meer dan 20, 25 paar oudersets die ze actief gebruiken. Dan hebben ze ook een paar proefsets waarmee ze willen proberen om te kijken of het iets is. Maar zij kweken hier meer dan 1 miljoen fry van, zelfs meer dan aantallen miljoenen. Dat zorgt er dus voor dat zij heel veel mini-visjes hebben, heel veel vissen hebben na 6 maanden en zo heel veel aantallen hebben. Daarvoor heb je heel veel capaciteit nodig, heel veel bakken, heel veel water, ook heel veel vermogen, want kooi opgroeien kost heel veel geld en ook heel veel mudponds. Uiteindelijk zorgt het dus voor dat Dainichi de beste kooi van de wereld kan maken. Dat heeft dus te maken met heel veel kennis, wat zij al jarenlang hebben opgedaan. En ook alles wat zij de afgelopen 50 jaar hebben gebolwerkt. Enorm goede bloedlijnen hebben ze aangelegd, die zij al vanaf jarenlang proberen te kweken. Zo gaan bloedlijnen van kooi terug naar meer dan 50 jaar oud. Waar je dus helemaal terug kunt gaan naar oude dieren en weer oude dieren. De beroemde kweeklijnen die Dainichi al jarenlang maakt, worden natuurlijk ook gebruikt door andere kwekerijen. De afgelopen 20 jaar zijn er enorm veel kwekerijen sterk verbeterd. En dat komt omdat grote kwekerijen Dainichi worden beter. Zij leveren oude dieren aan kleine kwekerijen die ook weer beter worden, waardoor de gehele industrie ontwikkelt. Een van deze mooie ontwikkelingen van de afgelopen jaren vind ik Yoshino. Yoshino is een kooifarm die relatief nieuw is. Hij kweekt nu ongeveer kooi voor 8 tot 10 jaar en doet dat zeer verdienstelijk,
ook met hulp van Dainichi kooi. Toen Yoshino na zijn snowboardcarrière bedacht om kooi te gaan kweken, wilde hij gelijk beginnen met hele goede kooi. Dit deed hij door bij Dainichi te gaan kijken, met Dainichi te over hebben welke oude dieren geschikt waren en deze oude dieren aan te kopen. Een enorme investering die ook risicovol is, maar die heel erg zijn vruchten heeft afgeplukt. Je ziet bij Yoshino dat de kweeklijnen waar Dainichi jarenlang aan gewerkt heeft, dat hij die op een heel goed niveau ook kan kweken. Yoshino kweekt dus met Dainichi lijnen uit Super Rikidozan en Numihara X en mixt hier ook een beetje Sakai Fish Farm bloed bij. Waardoor je hele goede Kohaku krijgt, hele goede Showa's en ook hele goede Sankes. Deze Sankes hebben ook een hele interessante bloedlijn. Waar je steeds ziet dat bloedlijnen moderniseren, waardoor ze dus andere variëteiten in gaan brengen, waar ik later op terugkom. Zie je bij Yoshino dat hij teruggrijpt naar hele klassieke bloedlijnen. Bloedlijnen zijn in Japan essentieel. Je wil natuurlijk niet dat kooi inkruisen, dat je inteelt krijgt. Daardoor denken kwekers heel veel na van, is deze bloedlijn dicht bij de bloedlijn die ik voor de man wil gaan gebruiken? Is de vrouwelijke bloedlijn hetzelfde als de mannelijke bloedlijn? Is dat zo, dan is dat natuurlijk geen geschikt paar. Maar het is natuurlijk ook cruciaal dat je een hele brede bloedlijn maakt, zodat je geen inteelt krijgt op de vinnen, dat je geen gehandicapte kooi krijgt, etc. etc. Yoshino kweekt dus zijn Sankes met een moderne bloedlijn, maar ook een klassieke Sankebloedlijn van Dainichi, welke al 15, 20 jaar teruggaat. Deze bloedlijnen worden door sommige kwekerijen, ook hele kleine kwekerijen in Niigata, die bijvoorbeeld geen exportlicentie hebben en voor ons niet bekend zijn, in stand gehouden. Zij kweken al jaren met deze bloedlijnen door en ooit denken kwekers van, hey, dat is eigenlijk perfect om voor ons op terug te grijpen. Ze kweken dus moderne bloedlijnen weer terug met de klassieke, waardoor ze weer een hele brede bloedlijn krijgen. Yoshino is hier dus een heel mooi voorbeeld van en maakt dus hele mooie Go-Sankes met hele gave bloedlijnen. Je ziet het ook terug, ze hebben de groei van moderne lijnen, dus ze zijn op 1 jaar oud makkelijk 35 cm plus, zijn op 2 jaar oud makkelijk 55 en zijn op 3 jaar oud ook prima 65 en zelfs groter. Voor zo'n jonge kweker is dat best wel uniek. Hij weet heel goed hoe hij deze bloedlijnen moet maken, hoe ze die moet kruisen en ook hoe hij, net als Dainichi, ervoor kan zorgen dat deze bloedlijnen zich goed ontwikkelen. Dit zorgt er dus voor dat een kwekerij die nauwelijks 10 jaar bestaat, enorm snel stappen kan maken. En toch zie je dat kwekerijen die zo snel stappen maken, echt nog Japans blijven. Ze hebben niet de drang om enorm snel te groeien. Ze willen gewoon graag plezier hebben, goede kooi kweken en graag hun klanten blij maken. En dat je zo'n klant mag zijn, is natuurlijk heel erg voorrecht. Zo heb je bij Yoshino, altijd als ik daar kom, heb je simpelweg hele goede kooi. Ook omdat hij deze speciaal soms achterhoudt, omdat hij weet, hey, Sibo komt over een week en hij weet een beetje wat ik vaak zoek. Daardoor heb je met dit soort kwekerijen steeds elk jaar weer een bijzondere en meer bijzondere band. Ik neem kooi af, mijn klanten zijn blij, de kweker is blij, iedereen is uiteindelijk blij. En dat is een hele mooie synergie die je soms met kwekers kunt bereiken. Zo'n synergie heb ik bijvoorbeeld ook met Odakan. Odakan is dan weer een geval apart, of een kwekerij apart. Het is namelijk een dealer, maar ook een kweker. Hij kweekt zelf Goshiki, Beniki Kuryu tegenwoordig, Showa, Kohaku, Sanke, maar koopt ook heel veel kooi van andere kwekerijen om deze zelf in Niigata in Muppons op te groeien. Eigenlijk vind ik Odakan niet alleen een hele mooie kwekerij, maar de persoon aan zich ook heel interessant. Namelijk toen hij 18 jaar oud was, besloot hij zonder kooiachtergrond zich in de kooi-industrie te storten en was een van de Sakai Fish Farms eerste werknemers. Hij is nu in de 60, dus doet al meer dan 40 jaar kooi op het hoogste niveau. Heeft alles al gewonnen, van een Alderspen tot een Alderspen Jong Kooi Show, Junior Kooi Show. Elke prijs die je kunt bedenken heeft Odakan wel eens ooit gewonnen. En toch zie je nog steeds terug dat deze mensen heel veel plezier hebben in het ontwikkelen van kooi, maar ook in steeds beter maken van deze bloedlijnen. Wat Odakan dus heeft, is kooi die hij zelf gekweekt heeft en kooi van andere kwekerijen. Wat het dus ook heel interessant maakt om de ontwikkelingen te zien. Zo hebben we Nisar afgevangen en Sansai afgevangen. Als Odakan een muppond afvangt, dan is dat vooraf geregistreerd met foto's van de kooi die in deze muppond zijn gezet. Zo zie je dus een kooi die als Nisai erin ging en zie je deze vervolgens weer als Sansai eruit komen. Dat is super interessant om van te leren en dat is ook hoe je het beste kunt leren in mijn optiek.
Je ziet dus een kooi als Nisei en die zie je als Sansei eruit komen. Je ziet een kooi als Tosei en die zie je als Nisei uit de muppond komen. Dit zorgt er dus voor dat je heel snel kunt leren hoe kooi van verschillende kwekerijen ontwikkelen. En daardoor is Odakan zo uniek. Naast dat hij heel veel kooi bij andere kwekerijen koopt, worden zijn eigen bloedlijnen ook steeds beter en beter. Dit doet hij eigenlijk allemaal voor de fun, maar is hij wel bereid om heel interessante bloedlijnen in te steken. Zoals Mistai van Sakai Fish Farm. Wat nu een van de meest beroemde, bekendste en meest geliefde bloedlijnen is van kwekerijen. Zo zie je dus dat steeds meer kwekerijen, ook grote kwekerijen als bijvoorbeeld een Odakan, grijpen naar bloedlijnen van Sakai en Dainichi. Niet alleen nieuwe kwekerijen doen dat, maar ook hele oude, klassieke kwekerijen zoals Marukyu. Marukyu is een kwekerij die al meer dan 60 jaar bestaat. De beste man is 78 jaar oud en is nog super actief in het kweken en opgroeien van kooi. Alhoewel zijn farm al zo lang bestaat, probeert hij ook nog steeds om moderne bloedlijnen in te kruisen. Zo heeft hij reeds nog moderne bloedlijnen van Sakai Fish Farm ingekruist, waardoor zijn kooi steeds beter en beter worden. Dat is heel mooi om te zien, vind ik, want je hebt dus kwekerijen zoals Yoshino van een jaar of 10 oud, maar je hebt ook kwekerijen, dat is Marukyu, van meer dan 60 jaar oud. De kennis die dit soort mensen bezitten is enorm. Het aantal kooi dat hij al uit mupponds heeft zien komen, ja, dat kent ze weerga niet. En als je ziet hoe blij deze mensen nog steeds zijn als je bij hun kooi afneemt en geniet van hun vissen, dan kun je alleen maar zeggen dat deze mensen echte kooikietjes zijn. Zij zijn helemaal geobsedeerd door kooi en het kweken ervan. Waar kwekerijen zoals Odakan en Marukyu en ook een beetje Yoshino zich veelal richten op hogere kwaliteit kooi, dus ook voor een hogere aanschafprijs, heb je ook kwekerijen die zich focussen op een wat lager segment. Hele mooie kooi, maar wel voor wat minder geld. Dat zorgt er dus ook voor dat zij meer kooi in de muppon doen, dat ze wat kleiner zijn. En vaak zijn dat ook een beetje andere variëteiten dan de Gosanke groep. Toch zie je dat al deze kleinere kwekerijen die zich focussen op wat lager segment alsnog hele mooie kooi kunnen maken. Een voorbeeld daarvan is Koshiji. Koshiji is een super nette, opgeruimde kooifarm waar heel veel kooidealers heel graag komen. Hij maakt een hele brede mix aan kooi, vaak Nisei's die ongeveer 40 tot 45 centimeter groot zijn. Dit zorgt er dus voor dat je deze kooi meer aantallen in een transportdoos kunt doen en dat de kosten van deze kooi dus lager zijn dan bij hele grote Nisei en hele duurdere Nisei. Dit maakt het voor dealers, zeker in Europa, heel aantrekkelijk om hier kooi te kopen. Maar waar je dus grote aantallen kooien van een lager segment ziet, zie je dus ook dat deze kwekerijen soms toevalstreffers hebben die ze weerga niet kent. Zo vond ik bij Koshiji een enorme mooie Tansho Showa. Een kooi die 4 jaar lang achter de schermen is gebleven, niet te koop is geweest en toen plots daar in één keer zwom. Per toeval kwamen we eigenlijk bij deze kwekerij terecht. Misschien omdat het lot zo bepaald had, maar er was geen afvangst, er was geen evenement. Maar daar zwom ze prachtig in de verkoopvijver. Deze Tansho Showa komt dus uit Sekiguchi en Dainichi bloedlijnen, waardoor je dus Dainichi weer terugziet, in Koshiji. Koshiji kweekt hier al heel lang mee en maakt hier hele mooie Showa's van, die ook steeds beter en groter worden. En dit is natuurlijk een topresultaat daarvan. Enorme kwaliteit, perfect voor Europese kooishows en eigenlijk een Tansho Showa uit het boekje. Waar je ook ziet dat deze kwekerij dus eigenlijk wat kleinere kooi maakt, zie je dat deze kooi zeker de 80 centimeter wel gaat halen. Enorm breed en ook voor de leeftijd van 4,5 jaar oud en een lengte van 74 centimeter hartstikke geschikt is om tot jumbo sizes door te groeien. Dat maakt het bij kooihunten in Niigata ook zo mooi. Ook is de farm nog zo klein, kun je enorm mooie en grote kooi vinden. Koshiji staat dus niet per se bekend om grote en prachtige kooi, maar een farm die dat wel is Nogami. Nogami is ook geen enorme grote kwekerij, maar kiest hier bewust voor. Waar grote kwekerijen dus enorm veel werk hebben, meer personeel nodig hebben of meer werkuren erin moeten steken, pakt Nogami het iets tactischer aan. Zij focussen zich alleen maar op de top van hun kweek. Het onderste niveau van hun kooi is dus enorm hoog. Je hebt hier geen kooi voor 100 euro, je hebt hier alleen kooi voor een veelvoud daarvan. Zeker met Nisei. Nogami ving op een dag hele mooie Sansei Azukari af, Sansei en Yonsei, waar mijn kooi ook bij zaten. Toffe aan Nogami
is dat deze jongen heel goed Engels spreekt, waardoor je heel mooi kunt communiceren over zijn kooi, wat hij goede kwaliteitskenmerken vindt, wat hij wat minder daaraan vindt en ook waarom deze kooi door hem zo lang aangehouden is. Chikara is een jaar of 35 oud en heeft een aantal jaar geleden de farm overgenomen van zijn pa. Zo zie je dat deze farm al decennia teruggaat en altijd deze kwaliteit heeft proberen na te streven. Zij focussen zich op hoge kwaliteit en doen niet anders. Dat is ook het plan wat Chikara voor de aankomende jaren heeft. Hij wilde de norm heel hoog houden en hierdoor eigenlijk een beetje in hetzelfde concept blijven. Je ziet dus dat Nogami een echt familiebedrijf is. Pa leidt zoon op en zoon gaat eigenlijk met het plan door dat pa had. Dat is niet met alle kwekerijen zo. Zo is Nashiki Maruhide opgeleid bij ISA. Hij komt dus niet van een eigen kwekerij van een familie af, maar is bij ISA gaan werken en heeft daarna besloten om zelf ook een kwekerij te starten. Niet onverdienstelijk, dat doet hij nu ongeveer een jaar of 10, 15 en kweekt steeds beter en betere gosanken. Ook een adres waar ik heel graag kom, zeker ook omdat zijn bloedlijnen best wel uniek zijn voor dit gebied. Hij kweekt veel met Matsu, hij kweekt veel met Dainichi, hij kweekt veel met Maruyama en kweekt natuurlijk ook veel met ISA, waar hij opgeleid is. Het is ook een kleinere kwekerij, maar waar ook de standaard heel hoog ligt. Zo zie je dat kwekers ook steeds hun palet wat breder proberen uit te breiden. Zo heb je dealers die alleen naar Maruhide komen voor zijn Doitsus, die alleen komen voor de Gosankes, maar je hebt ook dealers die een box vullen van beide. Wat voor een kwekerij natuurlijk enorm voordeel kan zijn, want boxen vullen is als dealer natuurlijk cruciaal. Waar je bij Japanse kwekerijen zou denken dat de vijvers enorm professioneel zijn, valt dat eigenlijk wel een beetje tegen. Waar wij in Europa gewend zijn om vijvers te filteren met trommels, met enorme trikkels, enorme filtercapaciteit, is in Japan dat heel anders. Zij filteren meestal gewoon door water te verversen. In het Niigata-gebied is water namelijk gratis. Ze halen dat gratis in hoge kwaliteit uit de grond. De ververskraan staat hier namelijk continu open, waardoor zij eigenlijk grote filters niet per se nodig hebben. Toch zie je dat dit steeds meer gaat veranderen. Kwekerijen komen er tegenwoordig steeds meer achter dat kooi binnen en veilig op te groeien zijn, maar worden ook steeds beter en beter in. Hierzo zie je dus dat sommige kwekers hun beste kooi tegenwoordig binnen houden. Binnen in een grote betonvijver met een enorm filter, zoals dat eigenlijk bij ons in Europa steeds meer overeenkomt. Dit zorgt ervoor dat je dus minder risico's hebt en dat je veel meer de controle in handen hebt. Dat is het nadeel waar steeds meer kwekers achterkomen van mudponds. Je hebt natuurlijk heel veel plek, je kunt veel kooi kwijt, hoeft niet per se te filteren, maar het risico van een mudpond is best wel groot. Niet alleen doordat je afhankelijk bent van hoe het weer het doet, maar ook omdat andere dieren een steeds grotere plaag beginnen te vormen. Zo komen vogels er echt wel achter of jij kleine of grote vissen in je mudpond hebt. En de kleine vissen ze er direct uit en maken heel veel beren de voermachines kapot. Een probleem dat in Niigata dit jaar heel groot was en dat ook zeker de groei van kooi beïnvloedt. Het is namelijk zo dat als beren de voermachine kapot maken, dat sommige mudponds een aantal weken geen voer krijgen. Geen voer zorgt er dus voor dat er geen groei behaald wordt. Daarnaast is het nog zo, als de temperatuur van het water te hoog oploopt, dat kooi stoppen met eten. Zo zie je de afgelopen jaren, doordat het klimaat steeds warmer wordt in Japan, dat ook mudponds steeds minder goed gaan renderen. Natuurlijk is de groei nog steeds hartstikke goed, maar heb je ook ooit jaren dat het te heet is en de groei heel erg tegenvalt. Hierdoor zie je ook dat steeds meer kwekers gaan nadenken, hoe kunnen we kooi beter en beter binnen gaan houden. Een mooi voorbeeld van een kwekerij die kooi goed binnen kan houden is Odakan. Hij houdt kooi binnen die naar de All Japan zijn geweest en ook kooi die voor hem het meeste waarde waarborgen. Dat zorgt er dus voor dat er minder uitval is, voor hem minder risico, voor zijn klanten minder risico en de resultaten, omdat de keeping van binnen steeds beter wordt, alsnog heel goed zijn. Dit zie je bij Dainichi ook terug, waar de beste kooi ook binnen vertoeven gedurende het zomerseizoen. En dan zul je denken, misschien groeien ze binnen dan minder. Maar bij Dainichi zijn ze erachter gekomen dat ze door de keeping zo goed kunnen sturen
dat de resultaten van de concrete keeping, dus van de keeping binnen, zoveel beter is geworden dat ze eigenlijk voor de beste vissen muppels niet meer nodig hebben om deze uit te laten groeien tot showvissen. Showvissen en shows aan zich is eigenlijk wat alle kwekerijen bijeenbrengt. De Altspein kooishow, maar ook kleinere kooishows zoals de Nagaoka kooishow zijn voor kwekers hele belangrijke eikpunten om te kijken wat de resultaten van dat jaar en voorgaande jaren natuurlijk zijn geweest. Het is een mooi meetpunt om te vergelijken welke kwekerij op de goede weg is, welke kwekerij iets minder op de goede weg is. En het is voor een kwekerij enorm veel prestige om grote prijzen op deze shows te winnen. De grootste kooishows in Japan zijn de WNC kooishow, welke eind november plaatsvindt, en de All Japan kooishow die eind januari, begin februari plaatsvindt. Deze twee shows zijn de beste kooishows ter wereld, maar je hebt ook kooishows van een niveau daaronder. Een mooi voorbeeld daarvan is de Nagaoka kooishow, welke elk jaar het laatste weekend van oktober plaatsvindt. De Nagaoka kooishow is een kooishow die alleen voor kwekers in het Nagaoka gebied is, wat de naam natuurlijk al zegt. Is een kooishow van 1 dag, maar wel van een behoorlijk niveau. Het is als Europese dealer heel leuk om je te meten ten opzichte van andere Aziatische, Japanse, Amerikaanse dealers en te kijken of je hier mooie prijzen kunt behalen. In de volgende editie kun je hier een mooie uiteenzetting van zien. En naar de selectie van deze kooi, naar waarom ik deze kooi meeneem naar de show en zie je het resultaat van de Nagaoka Kooishow 2025. Dus wil je de volgende editie ook zien, druk dan op de abonneerknop, druk op het belletje en doe alsjeblieft een blauw duimpje omhoog. En dan zal de volgende editie snel online staan. Dankjewel voor het kijken.